20 jaar de Marliaantjes, dat is een hele tijd. En er is in die tijd ontzettend veel veranderd. Dat zult u vast straks ook in de school zien. Of u heeft het misschien al gezien. Maar wat niet veranderd is, is dat het nog steeds over onderwijs gaat hier. En dat we vanuit ons hart voor kinderen en het onderwijs hier elke dag met elkaar aan het werk zijn. En dat doen we ook samen met ouders die hier ook in deze receptie van alles hebben gedaan om dit mogelijk te maken. Dus we zijn blij dat we dit met elkaar mogen doen. Het moet wel heel fijn zijn om het nu uiteindelijk uit te kunnen voeren, of niet? Dat klopt. Eigenlijk zou dit al september 2020 plaatsvinden, maar vandaag is het nou eindelijk zover. 13 mei, ja, we zijn heel blij. Ja, want het is wel een hele speciale gelegenheid eigenlijk, dit 100 jaar. Zeker met kleinere scholen inderdaad, en dit soort dorpskernen eigenlijk, dat zie je niet heel veel meer, toch? Nee, precies. En zo heb ik, ik ben hier sinds 2 jaar directeur bij de school. En eigenlijk zou het feest dus gelijk plaatsvinden bij mijn aanstelling. Inmiddels heb ik de school 2 jaar leren kennen, dus dat was voor mij een voordeel. En ik heb de school en de gemeenschap echt leren kennen als we doen het met elkaar. Nou, en zo is deze dag ook tot stand gekomen. En nou ja, als je hier bent, de sfeer proeft, mensen spreken elkaar weer. Ja, ze hebben met elkaar zich er hard voor gemaakt dat het ook zo door kon gaan op deze prachtige manier. Dus ja, we zijn heel blij. Ja. Grote opkomst ook. Bent u verrast? Nou, verrast niet. Eigenlijk hoort het er wel bij, hè. Mensen met hart voor de school en betrokken bij de school. Maar wel, ja, we hebben ruim 400 aanmeldingen gehad. En we hielden ook wel rekening met mensen die zich nog niet hebben opgegeven. Dus ja, fantastisch. Ja, het is natuurlijk heel mooi om dat terug te zien natuurlijk in de community. Dat er daar ook heel veel hart voor de school eigenlijk ook is. Nu had u al gezegd dat u de community heel erg heeft leren kennen daar ook rondom. Wat is het allerbijzonderste dat u zeg maar opvalt inderdaad aan deze omgeving met het trekje tot de school? Een voorbeeld bijvoorbeeld de storm van een tijdje geleden. Er zijn hier ook een aantal dakpannen van de school gewaaid. En ik krijg van de buren al een berichtje. En de buurman heeft al is het dak al op geweest en heeft het al geregeld voor ons. Ja, dat is tekenend. Ja. Ja, mooi, leuk. En natuurlijk die 100 jaar, er is ook heel veel gebeurd natuurlijk. U zit hier nu 2 jaar. Heeft u ook wel veel meegekregen inderdaad van mensen uit de omgeving wat er hier allemaal veranderd is? Deze coronatijd natuurlijk met zich meebracht, is dat iedereen vooral buiten de school moest blijven. Dat we ook in bubbels moesten werken. En dan merk je hoe dat eigenlijk tegen alles ingaat waar de school voor stond. Want het was juist heel erg samen en met ouders. Zoals collega Hanny Oor net ook vertelde tijdens haar speech. Ouders gingen zelfs nog mee op schoolreisje bij de kleuters. Dus het was echt van en met elkaar. Nou, dat kon niet. Gelukkig kan het vandaag weer. Dus ja, voelt goed. Ja, ja, heel tof. Ja. En natuurlijk, zoals in de speech gaf u aan, dat er heel veel veranderingen zijn op het gebied van de basisscholen. Hoe alles inderdaad in zit. Veel digitalisatie, dingen moeten online gebeuren. Klassen worden eigenlijk meer bij elkaar gevoegd. Wat zijn jullie visie? Wat is jullie visie daar eigenlijk? We willen heel graag kijken naar wat het kind nodig heeft. En daar werkt de school al 100 jaar op die manier. Maar goed, je bent natuurlijk wel afhankelijk ook gewoon van geld. En het nadeel van corona was dat er veel niet kon. Maar een voordeel is dat er veel geld los is gekomen vanuit de overheid. Waardoor we nu de klassen kunnen splitsen. En een collega die hier al ruim 20 jaar werkte, die vertelde van ik heb dit nog nooit meegemaakt. Dat we met een 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kunnen werken. Want mensen die hier vandaag ook zijn, die kennen het ook dat er 3 groepen bij elkaar in zaten. Dus wat dat betreft, ja, hebben we daar voordeel bij. En willen we ons ontwikkelen richting de toekomst natuurlijk. Met digitale lesmiddelen. Maar ook nog steeds hetzelfde goed rekenonderwijs, taalonderwijs. En dat kinderen ook hun eigen talenten mogen leren kennen en verder ontwikkelen. Ja, dat blijft. Ja. Dus over 100 jaar nog steeds dezelfde ouderwetse stijl, maar dan wel met een modern tintje als het ware. Precies, want de school is 100 jaar oud, maar als je binnen bent geweest en onze manier van onderwijs, dat is niet van 100 jaar. Dat is gewoon lekker 2022 en zijn we heel trots op. Precies, super, dankjewel. Ja, goed. Bedankt. Na 2 jaar weer een mooi project georganiseerd door de vereniging van? Automobielsportvereniging Hellendoorn. En we hebben op het moment iets van dikke 400 klassieke auto's midden in het centrum van Nijverdal. En een schatting qua publiek, ik denk iets van 15.000 mensen.
Hadden er nog meer auto's bij gekund of is eigenlijk het centrum al helemaal vol? Ja, het had gekund, maar dan praat je over 10 euro's. Hier en daar kon er nog wat neerzetten, maar 400 is wel de max hoor. Dan is het wel gebeurd. Ja. Maar het Marktplein is ook al niet helemaal in gebruik. Had er daar ook nog auto's kunnen staan? Nee, het Marktplein is bedoeld voor mensen die zeggen van nou, ik wil wel komen kijken, maar ik wil eerder weg. Nou, dat mag dan. Dan kunnen ze de auto op Marktplein neerzetten en dan kunnen ze gaan en staan wanneer ze willen. Daar is het Marktplein voor bedoeld. Maar de rest is afgesloten. En is dat ook, de organisatie heeft contact gehad met ondernemers rond het centrum, met de openingstelling van winkels of weet ik wat? Ja, we kunnen het niet zelf organiseren. We hebben een centrumpromotor, Manfred Korbel, en daar is de contactpersoon tussen ons en de ondernemers. En die regelt ook de vergunningen, die regelt de veiligheidsmensen hier aan de ingaande wegen en zo. Dat kunnen we niet allemaal zelf. Dus en vandaar dat we die man ertussen hebben zitten en dat is de contactpersoon voor de ondernemers. En zijn er nog hele speciale auto's vandaag gekomen hier naartoe? Ja, daar vooraan bij de Gulle Goedzaak staat een Citroën Rosalie van 1932. En die man is uit Vorden gewoon komen rijden met die auto. Een baasje van 75, ik vind het knap. Ik vind het echt knap. Ja. En we staan hier nou voor een rallyauto, een klassieke rallyauto, die echt ooit de Hellendoorn Rally heeft gereden. Ons thema vandaag is Hellendoorn Rally, 40 jaar Hellendoorn Rally. En die auto die heeft toen echt meegereden hier in Hellendoorn. Dat is wel bijzonder hoor. En de organisatie, is dat weer voor elk jaar of hoe is dat? Maar het heeft 2 jaar stilgelegen nu, natuurlijk voor de corona. Maar nu is het weer een mooi project. Ja, dit is 2019 was de laatste. En nu hebben we het weer opgepakt. En elke keer komen er meer mensen bij aan. Mensen komen overal weg. Ja, heel bijzonder. Erg leuk om te doen. We staan hier in Daleveen met Gerard Torres van Lokaal Hellendoorn. Ze gaan de boer op. Maar waar gaan ze eigenlijk de boer op? De boer op, dat houdt dus in dat vanaf nu, vanavond, is de aftrap van Lokaal Hellendoorn de boer op. Het is de bedoeling dat we allemaal in wijken en in de kenden hebben we bijeenkomsten, gaan we ook ons fractieoverleg houden. En voorafgaand aan ons fractieoverleg is er mogelijkheid voor de inwoners en of plaatselijke belangen of et cetera om een verhaal bij ons te doen of dingen aan te kaarten en waar wij ons dan proberen sterk in te maken. Nu gaan alle kennen aandoen, maar heb je nog een bepaalde volgorde of zeg je van dit speelt nu in die ken en dit is belangrijk voor ons? Dat is voor momenteel is dat de route die we aanhouden van, nou, we hebben nu 2 dingen meer nog. We gaan nog een keer naar Hellendoorn, er speelt natuurlijk wat en we gaan naar Nijverdal. En dan verder is het gewoon van wat speelt er. Als er dan bijvoorbeeld wat in Haarlem speelt, nou, dan gaan we Haarlem plannen. Maar speelt er ergens anders wat, nou, dan gaan we daar naartoe. Dus het is niet echt zo dat we echt een vast schema hebben van daar en daar gaan we naartoe. En als instanties graag met ons willen praten, kunnen ze ook ons bellen of mailen. En dan kunnen we het ook zo inplannen dat het dan gaat plaatsvinden. Nu hebben jullie wat mensen uitgenodigd om in conclave te gaan. Ja. Maar van andere partijen, nodigen jullie daar ook mensen van uit? Of is dat alleen maar Lokaal Hellendoorn? Nou, wij als Lokaal Hellendoorn organiseren dit nu, dat we in de kennen. Dat we dingen op gaan halen voor, nou, wat speelt er allemaal? En we hebben er natuurlijk ook wat van in ons verkiezingsprogramma geschreven. Nou, ook andere, voor Daleveen is ook de woning aanbod. Het kanaalprobleem met het kanaal. We willen graag weten wat daar de status van is. Verkeer hier, gevaarlijk punt hier bij de brug, hier bij Daleveen. Nou, al dat soort zaken, nou, die willen wij, hebben we ook in ons verkiezingsprogramma. Daar willen we de aandacht geven. Nu hebben jullie vanavond Kamel Wal uitgenodigd over de verzakking van woningen hier in Daleveen. Wat kan Lokaal Hellendoorn daarvoor betekenen? Nou, in eerste instantie is het natuurlijk een provinciaal gebeuren. Het is natuurlijk allemaal door de provincie, door die werkzaamheden is het gebeurd. Maar goed, het zijn wel inwoners van de gemeente Hellendoorn. En daar moeten wij ons ook sterk voor maken. Dus wij willen wel graag weten wat is nu de status. En wat zouden wij als gemeente Hellendoorn nou nog extra stappen kunnen zetten. Dat misschien bijvoorbeeld dingen versneld worden of in ieder geval ten gunste voor de inwoners. We staan hier bij het buitencentrum en bij me staat... Ine Nijveld. Ik ben boswachter hier. Ja. We gaan het hebben over teken, maar waar zitten die beestjes eigenlijk? Ja, teken kunnen overal zitten.
In het gras vaak, in hoge graspollen, maar ook in de heide. Maar ook gewoon in je eigen achtertuin. En ja, het is gewoon belangrijk dat je er rekening mee houdt. Zeker niet voor thuis blijven, maar als je gaat wandelen of je gaat fietsen of picknicken, ja, zorg dan eigenlijk dat je een lange broek aan hebt. En blijf op de paden. En controleer het ook even als je buiten bent geweest. En ze zoeken warme plekjes op, dus bijvoorbeeld in knieholtes of hier in je hals. Gewoon eventjes controleren. En mocht je een tekenbeet hebben, de teken voorzichtig verwijderen en even de datum in je agenda noteren. Goed. Nou zijn het torretjes, zei u. Zijn er verschillende soorten teken? Nou, spinachtige. Het is een spinachtige. Ja, het ziet eruit als een heel klein spinnetje. En ja, als die eenmaal vast heeft, zeg, en hij nestelt zich, zeg maar, in je huid, ja, dan wordt die steeds groter. Maar de beginfase is gewoon een heel klein spinnetje. Dus niet groter dan een speldenknop, bij wijze van spreken. Klopt. Ja, ja. Nou zijn de mensen nogal mobiel tegenwoordig. En zeker met het mooie weer wat we in deze dagen hebben. Nou gaan ze dus vaak zitten aan het pad. Moeten ze opletten waar ze gaan zitten? Ja, je moet gewoon op de paden blijven. En eigenlijk moet het altijd. Maar de teken zitten in hoge pollen, hoge graspollen, heidepollen. Dus als je op de paden blijft, heb je minder kans op het tekenbeet dan wanneer je dwars door het veld heen gaat. En wat natuurlijk ook handig is om toch een lange broek aan te doen. Ja, maar goed, op een gegeven moment, het geeft geen pas om daar is niks van teken te doen. Je moet daar wel bewust van zijn en ook zeker voorzichtig mee omgaan. Dus heb je een tekenbeet, nogmaals, verwijder het beestje op de juiste manier. En zet even de datum in je agenda. Ja, dat zei u. Controleer je. Ja, ja, maar goed. Algemene adviezen, dat zei u net, blijf op de paden, ga niet in de grassen zitten en in de hei. En vooral genieten van de natuur. Dank u wel. Graag gedaan. Bij me staan een stel scholieren. Wat weten ze eigenlijk van teken? Dat je er ziek aan kan worden. En welke ziekte denk je dan aan? Ik denk Lyme. Goed zo, dat heb je goed gedaan. Ja, en die kruipen hier of zo. Hier en in je lies. Ja, maar waar mag je nou eigenlijk niet lopen? Gras. Gras. Wat nog meer? Bos. En in bos. Dus wat moeten jullie doen? Lange broek aan. Goed zo. Zeg, je loopt hier met blote voeten. Zou je nu door het gras lopen? Nee. Kijk je vanavond ook naar je voeten en je holt in de... Ja. Goed zo. Matthijs Knoper, nieuwe fractievoorzitter lokaal Hellendoorn. Een taak erbij? Of zeg je van nou, ik heb tijd genoeg, dat kan wel? Nou, het is een taak erbij. En inderdaad, het kan er ook bij. Het is een mooie klus om voor lokaal Hellendoorn politiek te gaan bedrijven in de raadzaal. Wat ik me eigenlijk afvroeg en eigenlijk een klein beetje had verwacht is van... Matthijs gaat straks naar de verkiezingen voor wethouderschap. Nee, maar dat is uiteindelijk niet aan de orde geweest. Want eigen kantoor, ik ben in 2018 voor mezelf begonnen. En ja, je gaat niet na bijna vier jaar dan zeggen van... Ik trek de stekker eruit en ik ga bestuurder worden bij een gemeente. Nu hebben jullie als lokaal Hellendoorn de absolute meerderheid inderdaad, 13 zetels. Wat wordt nu de nieuwe weg van lokaal Hellendoorn? Ja, het uitgangspunt is samen met andere partijen kijken wat we samen voor onze inwoners kunnen doen. Onze opvatting is, als je de verkiezingsprogramma's naast elkaar neerlegt, zijn er ook niet heel veel verschillen. Er zijn meer overeenkomsten dan verschillen. Dus in die zin lijkt het mij logisch dat je gezamenlijk optrekt om van de gemeente Hellendoorn een mooiere gemeente te maken dan het nu al is. Je staat voor een hele mooie foto, een nieuwe weg, wat ik net al zei, maar ook het groen. Zijn jullie ook een groene partij? Wij zijn voor duurzaamheid, als dat is wat je bedoelt. Ja. Dat is belangrijk. Ik liep vanochtend met onze jongste naar school. Die wil ook graag een toekomst. Daar zijn we zuinig op met elkaar. Ja. Ja, goed. En dan heb je ook die verantwoordelijkheid weer, ook als lokaal Hellendoorn, om daar invulling aan te geven. Ik heb een klein beetje begrepen uit de wandelgang, moet ik eerlijk zijn, dat het regeerakkoord, het collegeakkoord zoals het hier heet, niet helemaal wordt dichtgetimmerd. Jullie verwachten ook wat van de oppositie. Of in ieder geval, jullie willen in gesprek met de oppositie. Klopt dat wat ik zeg? Even voor duidelijkheid. Ik hou niet zo goed van coalitie-oppositie. Ik ben meer van college-raad, die verhouding. En raad is hoogste orgaan, besluit. En het akkoord wat er nu ligt, is op hoofdlijnen
wordt gepresenteerd volgende week. Ja. En als het goed is, want dat heb ik ook begrepen, nogmaals, ik was niet bij de gesprekken aanwezig, is er voldoende ruimte voor alle partijen in de raad om daar invulling aan te geven en een bijdrage te leveren aan de opdrachten die we aan de raad of aan het college gaan geven. Maar goed, heel veel mensen zullen toch gauw denken van ja, absolute meerderheid, 13 zetels, ze douwen er alles doorheen als ze willen. Even heel banaal gezegd. Ja, nee, ik kan me voorstellen dat die verwachting er is. Laat ik het voorop stellen dat ik de hoop heb en ook de doelstelling heb om dat te bereiken. Niet met die 13, maar juist met ja, zo breed mogelijk. Mm-hmm. Hè, als het kan, met 25. Maar goed, we leven niet in een communistische samenleving. Dus het kan best zijn dat je het een keer met 17, een keer met 15 en een keer met 19 of 20 doet. Ook prima. Ja, de doelstelling is samen met andere partijen. Mag ik dan de conclusie trekken met de getallen die jij nu noemt van dat er een fractievrijheid is? Nou, uiteindelijk is de fractieleden van Lokaal Hendoor hebben zich geconformeerd aan het verkiezingsprogramma. Ja. En als daar een onderwerp in is, ja, dan gaan we daar met elkaar in de fractie bespreken. Mm-hmm. Hoe past dat in de lijn bij het verkiezingsprogramma? En dat wordt dan, ja, daar gaan we het dan over hebben. En zo wordt er dan gestemd. Ja, hoe dat in de praktijk uitvalt, geen idee, gaan we zien. Ik wil jullie als fractie, maar ook jou als fractievoorzitter, heel veel succes wensen. En dank dat je hier even bij ons wil komen. Ja, graag gedaan. En jullie succes. Dankjewel.